Ja, we zijn volop bezig zoals je ziet. We zijn gisteren trouwens al begonnen op het Stadhuisplein. Daar hebben we voor de eerste keer nu douches staan. Massageruimte, omkleedruimte. Zodat de hardlopers gelijk hier na de finish even bijgekomen zijn door de Havenstraat. Een lekkere douche kunnen nemen en eventueel een massagebeurt. En dan vanmorgen zijn we hier op de markt begonnen. Of eigenlijk, ik zeg vanmorgen, maar gisteravond hebben we het podium al opgezet. De tapwagen voor de VIP-tent. Vanmorgen met de tenten begonnen. En nu volgt nog de verdere aankleding. Nu, vorig jaar spraken we elkaar ook en toen was het natuurlijk ten de finish of de startplaats. En toen zei je al van ja, eigenlijk is de finish veel leuker. En dat is dit jaar. De finish is heel veel leuker, ja, dat gebeurt er echt wel. Dan zet je wanneer, maar het is ook gigantisch veel werk wel. En een lange voorbereiding, maar als je het dan ziet groeien is het toch wel heel leuk om te doen. Ja. Ja, hoe lang van tevoren begin je met die voorbereiding? We beginnen feitelijk in oktober echt met de voorbereidingen. Dan maken we onze plannen bekend. Toen heb ik ook voorgesteld om die grote tenten weg te halen die we anders hebben staan. De kleine tentjes te vervangen. Dus we hebben ieder jaar weer wijzigingen. We hebben ook de kids en anders liep wel het rondje over de blokken. Dat kan nu ook niet, ze zijn er aan het werk. De straten liggen daar open, dus daar moet ik weer iets anders voor verzinnen. Er komen ieder jaar weer nieuwe dingen. Ja, het is een marathon in ontwikkeling, altijd. Ja, altijd ja. Door de jaren zijn we natuurlijk ook gegroeid. Het aantal deelnemers is steeds gauw weer vol. Waar kijk je nou het meest naar uit dit weekend? Het meest naar uitkijken. Nou, morgenmiddag als de eerste finishers over de finish komen. En ook aan mijn zoon, die doet ook mee als die gaat finishen. Die is zijn eerste marathon in Zeeuws-Vlaanderen gelopen, heeft al zijn marathon gelopen. Vorig jaar was hij geblesseerd. Het is natuurlijk hartstikke leuk dat hij nou aan onze marathon meedoet. Ja. En dan zit het er straks op, ben je dan ook wel blij van, nou, we hebben het weer gered? Ja, zeker. Ja, zeker. Zeker zonder die wandelmarathon, dan pakt toch een groot deel de organisatie over. En dan maandag opruimen en dan is het toch wel even een momentje voor de benen op tafel. Ja.